hartelijk welkom allemaal namens Historische Vereniging Hardenberg dat jullie hier allemaal gekomen zijn. Het is deze week de Nationale Museumweek. En toen is onze tentoonstellingcommissie aan de slag gegaan. En die hebben twee tentoonstellingen ingericht. De dames hebben een tentoonstelling ingericht over In je hemd. Dus dat gaat eigenlijk over onderkleding zo door de jaren heen. En de andere commissie, de mannen en de vrouwen, die hebben een tentoonstelling over grenzen en smokkelen. Ik heb gedacht van, ja, wie zou nou dit museum dit jaar eens moeten openen? En ik wou daar iemand voor uitnodigen naar de groep. En dat is Hendrik-Jan Olsman. Oh, wou jij eens even hier naar voren komen? De aanvoerder van de tentoonstellingsclub. En jullie hebben met elkaar een heleboel werk daarvoor gezet. Dus we dachten zoals bestuur van, nou, het is mooi om jou dat eens een keer dit keer te laten doen. En in jou, de hele groep wordt daarin aangesproken, want jullie met elkaar hebben jullie dat allemaal gerealiseerd. Maar goed, jij bent de hoofdman. Dus vandaar dat ik jou wilde vragen of jij het museum wilt openen. Ik heb hier een sleutel van het hek en van de deur. Maar misschien wil jij dat eens gaan proberen. Ook wel een goeie, hè? Ja. Ja, ik heb het zo in mijn zak voelen. Maar... Nou, ik heb hier alleen nog mijn eigen sleutel. Maar dat is alleen maar mijn huissleutel en zo. Dus, ja, je denkt toch niet dat ik hier zomaar kom zonder sleutels, hè? Dat denk ik wel, ja. Dacht je dat wel? En wat doe je nou met smokkelaars als je ze niet helemaal vertrouwt? Want ik vertrouw jou ook niet helemaal. Sorry. Wat doe je nou met smokkelaars als je ze niet vertrouwt? Oppakken en wegstoppen. Nou, ik dacht eerst nog wat anders. Oh ja. Of fouilleren. Dames, zit je bij de kachel, heb ik gezien. Dames, zit je bij de kachel. Maar heren, ga je fouilleren? Nou, ik kan jou wel eventjes fouilleren. Maar... Welke sleutels? Kijk hem hier eens aan. Hé? Er ligt iemand bij de sleutels. Stiekem, zonder dat ik het wist. Ik denk dat je mijn vrouw weggedaan gedaan heeft. Toen zeiden ze wel vaker, hè? Aan de schuld geven. Ja, helemaal mooi. Toen zei ze, maar ik had er een groen lipje aan, dus dat is helemaal super. Helemaal goed. Nou, ik ben ook met je smokkeltrucs. Kijk even zo, maar een keer. Mooi gedaan. Mooi.